Nou ja, wie ben je in Dokkum? Hoeveel bussen heb je? We staan met zo'n bussen. Dan ben helaas een Pero Leiden. Aan de onderkant eruit. Maar ja, we hebben genoeg bussen op reserve, dus we gaan gewoon terug. Wat voor plan om er weer naar een bier te krijgen? Volgende keer willen we misschien wat in de kool losje. Want Jelmer die zit iets losje. Dus dan kunnen we misschien wel wat in elkaar bouwen. En vanaf hoe laat ben je hier al aan de gang? We hebben juist Jonne hebben we de iets dingetjes klaargezet. En van de morgen om 6 uur zijn we weer op paraat. De kachel aan en het wetter is al spullen klaarzetten. Nou ja, dan ben je een mooi clubje mee, mooi voort. En ik op kanaal vanaf 6 uur of toch wat later? Nou, we gaan mooi rustig gewoon in. En rustig wat opbouwen en even klaarzetten. En Jel wachten. Jel wachten niet de eerste scout. Dat is heel lang. En doe je nog iets zo'n veiligheid? Ja, we hebben het afgezet met lint. En in de papieren staat ik gewoon veilig. En we zijn met de gemeentehuis geweest om alles klaar te maken samen om tafel. Nou ja, een paar ballen erbij. Maar ja, die houden net zo lang vol. Dus ik heb beter mijn lid zitten. Een stuk touw gewoon, dus dat is wel veilig. Nou ja, en we zitten met de bescherming op. En tot hoe laat je hem terug? Nou, 3, 4 uur of zoiets, dan houden we op. Dat is mooi geweest. En dan een bier of nou ook al? Nou, dan roem je wel eens even op en dan maken we de bussen in. En dan, dan zullen we dan wel weg. Nou, dankjewel. Alsjeblieft.